Een woord van dank. Ja, bij YouTube, hè, al die mensen die aan... ja, je bent een antisemitist. Terwijl ze helemaal niet weten wat antisemitisme betekent. Maar. En ik heb... moet je kijken, man. Albert heeft gereageerd. Peter, ik lach me rot om jou. Top humor. Ik heet geen Peter. Ik heet Perry. En dan die tweede reactie. Pri 71. Ja, zo heet ik dus. Pri. Maar Pri 71 heeft gereageerd. Mooi werk. Ik heb nog een nieuwe abonnee gekregen. Mike de Hollander. Met een kleine letter. Dat snap ik niet, maar... Maar is dan Mike wel weer... Nou, hij is abonnee geworden. Ik zou het niet doen, hoor. Waar heb je het voor nodig? Je hebt genoeg in jouw eigen leven om jezelf mee bezig te houden. Dacht ik. Ja, anders ga ik recepten vertellen, hè? Een butter chicken curry. En andere heet... Feeling hot, hot, hot. Ja, en hebben we ook nog... Berend Botje heeft gereageerd. En die zegt... Prachtig. Ja. En Albert Giesels heeft ook gereageerd. Dat moeten we met alle... Een beetje blijven scrollen. Oh, mijn computer die zit een beetje te eikelen. Ik dacht dat ik nu nog kon scrollen, maar oké, okay, dan niet. Ah, die gaat het dan hebben over Albert Giesels. Dat moeten we met alle Europese en wereldpolitici doen. Ja, het is wereldpolitici zonder spatie. Maar ik begrijp wat hij bedoelt. Ik leg me erbij neer. Plus die superparasieten à la Rothschilds. En daar vergeet hij in spatie. Gates, Bush, et cetera. Doen. Die vuile troep bij het grote. Dat moet zijn grove. Dacht ik. Maar grote kan ook. Zo lekker. Je abonneetje erbij. Mieke de Hollander. Zonder hoofdletter. Een soort... een goed bericht. Het doet me goed. Dat mensen... Peter, hè, hij zegt dan tegen Albert, heeft gereageerd. Peter, ik heet helemaal geen Peter, ik heet Perry. En ik heet geen Perry, ik heet heel anders. Maar dat maakt niet uit. Hij noemt mij Peter, dat oké. Okay. Peter, ik lach me rot om jou. Top humor. En dan Pri 71... Mooi werk. Een nieuwe abonnee. Een berend bordje. Met kleine letters, maar dat mag. Waarom niet? Prachtig. En dan smiley smiley. En dan Albert Giesels. Dat moeten we met alle Europese... En wereldpolitici doen. Plus die superparasieten à la Rothschilds, Gates, Bush, etc. doen. Die vuile troep, bij het grove, grote, zeg dan, grove moet je zeggen. Vuil, zetten. Maar misschien komt het goed met ons allemaal. Je weet het toch niet?
Ja? Ja, voor hetzelfde geld gaat het goed. Hè? Ja, maar ik dacht de hele tijd dat het fout zou gaan. Ja, het punt is, het kan ook goed gaan. En bij dat wat goed gaat, namelijk dat iemand zegt, humor, mooi, prachtig, een bevestiging. Er zijn mensen die houden niet van rookworst. In hun bibs. En er zijn mensen die zeggen, ja, doe mij die rookworst maar. In de linzelsoep. En dank jullie wel. Serieus bedankt. Het doet mij verschrikkelijk goed. En jullie complimenten kwamen op het goede moment. Dan heb ik nog een tip. Denk aan je koekboek. Eet garnalen. En hou die als je verse garnalen koopt, hè? Dat darmkanaal eruit. Want dat is bitter. En bitter zal je niet eten. Er is een mooi nummer van de Vibe. It is a bitter sweet symphony. This life. Dus bij die garnalen moet je dat darmkanaal eruit snijden. Want dat is bitter. En niet te corrigeren met suiker. Tenzij, en zoals Wim T. Schippers zei, het is jammer. Ja. Het is jammer. Het is jammer. Het is jammer. Maar. Ja, helaas. Ja, hartstikke bedankt. Dit geeft mij veel energie. Dank jullie wel. En wanneer gaan wij wodka drinken? Met slagroom zelfs. Over negerinnen. Dat je van die zwarte dames hebt. Dat je denkt van ja, ze zijn niet wit genoeg. Maar als je ze insmeert met slagroom. Ja. Dan heb je in elk geval wat te likken. Om een beetje inclusief te zijn. Ik ben tot alles bereid, hè. Dat is mijn punt. Ik ben van islam op zijn Arabisch. De overgave. Oké, joh. Nee, dit is goed, joh. Nee, jij hebt gewonnen. Ik ben van die diepere gedachten. Altijd overgeven. Oké, is goed, joh. Nee, is prima. Nee, oké. En wat mag ik doen? Nee, super bedankt, mensen. Ik vind het jammer dat ik nou... dat ik niet kan scrollen, want er zit nog eentje onder, dacht ik. Maar dat kan je nou niet opnemen. Nou, heel erg bedankt. En ik beloof jullie... Hij die niet zeurt... zal niet werken.
Dus ik blijf doorzeuren. Ik blijf zeiken. Ik blijf zaniken. Ik blijf zeiken, zaniken, zeuren en zagen. Kristallnacht. En als je hyperintellectueel bent, dan begrijp je wel waar ik het over heb. Het is over de zet. De Zorro. En de Zorro piest hoogstens een zet in de snee. Er gaat het nummer draaien. Dat is zo'n leuk nummer van mijn bab. In B mineur staat. En dank jullie wel. En ga ervan uit dat ik op een voorbeeldige manier in leven probeer te blijven.